Oud-bestuurder Chris Marsman van de Kwadrantgroep in Drachten stiert Woppel in een lijst met grootverdieners in de ouderenzorg. Dat meldt Avacabo FNV. Het vakboen maakt alle jaren een lijst van bestuurders met de heegste topinkomens. Marsman verzint in 2013 rond €1 heel miljoen, waarvan het grootste pad, trein heel ton, zijn ontslagvergoeding bier. Defensie moet pas ophouden met de SAR-helikopters voor het patiëntenvervoer van de Waardeiland, dat er een concrete oplossing leidt. Dat zei de Friese CDA-kamerlid Sander de Rauwe. Op dit stuit leidt er alleen nog een intentie om daar een oplossing te komen en dat is voor de Rauwe net genoeg. Minister Hennis van Defensie maakte juist bekend dat ze Jelwi Takemier het patiëntenvervoer stopzetten wil. 8 leden van de mobiele eenheid hebben juist bij de Tjoekemar bij Reerhel op een Nijland Ziekjenwest naar sporen van de plofkreek op de pinautomaat op een jouwe eerder deze week. Reden voor de nieuwe ziektocht wie de vindst van een liedstikje van de pinautomaat toch een kuider. Het stukje waar het voen krijgt boete in het gebied dat Stizi terugzocht waard. Joen kans op stevige buien, vannacht wordt het droeg, het wordt een graad als 12. Morgen geregeld zinnen, 21 graden, de westenwind is matig en draait letterlijk naar het eersten.